zagen het al op de camera. Hallo. Hi. Ja, je zegt nu al op de heer of Ja, op de klopt, ringcamera. Ja, ik woon hier niet hoor, hij wel. Oké. Dus dan zeg je hem, is het ermee op zijn hut, Ja, mogelijk in de tas met kut. hier maar even heen. Ja. Nou, maar weer van heen. De vraag Ja. is dan altijd van, wat hing er bij jou op de bank? Nou, ik zal ik het even laten zien. Nou, Het is ja. net heel bijzonder, hè? Ik heb wel een hoe, ja? Oei. Heel lief. Oh, oké. Boy, we kijken weer erin! Oeh, bed onderkant. Nou, dit is het. Zo hé. En waarom toch die mandje hingen? Ja, ik weet het, ik vond het wel leuk. Het is een beetje nou uit de mode, maar ik vond het toen wel heel leuk om dat ding op te hingen. Oh, weet je wat is het ook? Hoe heet het merkje ook alweer? Ik weet het niet eens meer. Ja, nou, meisje. Ja, maar het is gewoon... Is dat een meisje met een parel of is dat Ja, hetzelfde? oh ja, dat is het. Ja, ja die is mooi. Je bent toch wel echt een leerfabber hier. Ja, zeker. Ja. Is dat die vriendin of hoe werkt het? Nee, dan? maar dit, ja, ik ben Oh, ja. vrienden. Ja, dit is een man. Dit is ook heel leuk. Kijk, dan zie je meteen wie het is. Leuk hè? Zo, Het is geen Jan. Ja, die komt Die dan... hoort hier ook thuis. Ja, ik weet niet direct, maar ik denk net dat die komt, want die wint, die praat direct door de camera heen, Oh. hè, door de video. Ik denk net dat die nou komt. Nee. Die We hebben wel wel één afstand. huisje, hè? Lekker klein. Ja. Ja, knus. Ja. Maar hij wil er net op, maar hij ziet er dan alsnog. Nou, weet ik. Ja, inderdaad, ja. Dat is wel hilarisch, ja. Ja. Hij zei al niet doen. Oh, zei hij dat? Ja, Ja.